Wat is het dan? Ga je ook een kwispelen als ik wat zeg? Wat is het dan? Ik heb nu een waterfilter. En ik ben er echt zo blij mee. Dit is trouwens geen sponsor. En de honden krijgen nu ook gezuiverd water. Kipmix, omega 3 en verse eitjes van onze eigen kippen. En je hoort het gedruppel van het waterfilter op de achtergrond. Er is net een pot binnengekomen. Hij is voor binnen, maar als ik hem te grof vind of te groot, dan hou ik hem voor buiten. Wordt er maar hard gewerkt. Wat goed? Of je hebt niks meer. Krijg hier nog een.
kaas en omega-3. Bij wild let ik altijd wel op of er geen kogeltjes in zitten, want dat is bijna altijd wel het geval. Broccoli, aardappel en kip.